Wat is die druktemaker? Schoolekster. Oh ja. Ja. Die broedt hier elk jaar weer. Maar zelden jongen. Op de een of andere manier loopt het verkeerd af met die jongen. Die worden vol opgevreten of die gaan dood. En wat is dit nou voor fort? Het is een zeefort. Het was bedoeld ooit om de havens van Middelburg en Antwerpen te beschermen tegen de vijand. En over welke tijd hebben we het dan? Dat dit er kwam? Dan praat je over 1547 is men begonnen met de bouw van het fort. 1552 was men klaar, dus zeg maar halverwege de 16e eeuw. Dus het fort is bijna 500 jaar oud. Het fort is gebouwd in opdracht van Karel V. Daarna is het nog een poosje Engels geweest. En daarna werd het belangrijk als provianderingsstation voor de WIC, de West-Indische Compagnie. Die met name vanuit Middelburg naar Suriname, Curaçao, West-Indië voer. Ja. Daarna kwamen de Fransen. De zwarte bladzijde. De zwarte bladzijde, precies. Want het was met name die driehoekshandel, hè, de slavenhandel met Amerika. Is ook allemaal vanuit hier gebeurd? Heeft er altijd wel een stukje van hier plaatsgevonden. Ja. Want de schepen van die WIC, die grote schepen, die lagen hier op goede wind te wachten. Maar het enige keer dat er echt gevochten is het moment dat de Geuzen, dus zeg maar de Nederlanders, het fort overnamen van de Spanjaarden. Toen is er even gevochten op het fort. Maar voor de rest is het eigenlijk achteraf gezien wat zinloze investering geweest. Wat ik een mooie ruimte vind, zijn deze. Ja, waarom? Omdat, voor mij het meeste wat voor ons afspeelt in het onderzoeken, is eigenlijk zit in deze ruimtes, zeg Ja? maar. Ja. Daar slapen. Ja, Daar slaapt Erik en Cas. Daar slaapt onze crew. Dan, waar we nu in staan, valt allemaal mee. Als we daar naartoe zouden lopen, dat is het museum. Als je daar bent en op je gemak gaat zitten, hoor je heel vaak stemmen. Oh, kom. Dus Gaan we even we luisteren. kunnen het proberen. Net als buiten hoor je nou ook het open en dicht gaan van een deur. Van de poort, ja. Dus dat telt ook niet mee. Nee. We konden er niet omheen. Tijdens de voorbereidingen hoorden we het ene spookverhaal na het andere. Dus ik stel hier een vraag Ja. en dan komt er een reactie, zeg maar. Jij stelt hier een vraag aan wie? Ik stel gewoon een algemene vraag. Is hier iemand? Snap je? Ik heb dat gewoon... En er is iemand anders die het filmt. En op de achtergrond hoor je heel vaag een stem. We zijn er nog niet uit welke taal het is. Het gaat naar de Engelse kant op. Maar ik heb ook iemand Spaans laten luisteren. Die zegt dat ze iets Spaans zeggen. Dus wij zijn er echt niet aan uit wat het is. Oké. Is er hier iemand? Is someone here? Hoorde je dat daar ook al? Nee, dit heb ik ook niet gehoord. Het is gewoon... Ja, iemand anders gaat het bekijken. Die roept er mij dan bij. En ja, ik weet nog steeds niet wat ze zeggen. Het is gewoon zo moeilijk te luisteren. Ja, je hoort wel iets, ja. Dan gaan we even hier onderdoor. Wat gebeurt er dan? Het kunnen verschillende dingen zijn. We kunnen stemmen horen, je kunt aangeraakt worden. Dus eigenlijk iets wat niet kan. En is het ook iets wat overal kan? Of ligt dat echt aan de plekken? Zeeland, zo'n fort met zo'n rijke geschiedenis. Het kan werkelijk overal. Maar het is niet dat wij overal iets vastleggen of iets zien of voelen of whatever, snap je? Als er een locatie
de ruimte krijgt om de historie vast te houden, dan is het voor ons makkelijker om iets te vinden.